Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit in de studio. En deze keer passie voor het Festival van Zeeuw-Vlaanderen. En wie kan er anders aangeschoven zijn als... Rinus Meester. Rinus, van harte welkom. Dat je de tijd genomen hebt om hier te komen. Want je weet het, er zijn een heleboel evenementen die zijn afgelast door het bekende verschijnsel van corona. Maar gelukkig ben jij er. 2018 was je er ook. Was een heel andere tijd. Maar nu heb je toch weer het voornemen om het Festival van Zeeuw-Vlaanderen te organiseren. Ja. Brand los. In een grote mate van zekerheid, hè? Ja. Want alles is onder voorbehoud. Maar dat geldt dan voor alle evenementen of alle activiteiten die je ook maar onderneemt in het sociale domein, om het zo maar eventjes te zeggen. Dus, maar we gaan in ieder geval met de seinen op groen het festival in vanaf 18 september tot en met 16 oktober. En was je motto dit jaar? Onbegrensd Paars Klassiek. En waarom is dat gekozen? Dat is omdat we veel grensoverschrijdende muzici hebben. Ook de sponsors tegemoet komen. En zeker met name de hoofdsponsor, dat is Noord Seaport. Ja. Die dus grensoverschrijdende activiteiten ontplooit. En daarbij de primeur dat we dus dit jaar ook naar de Grote Kerk in Veren gaan. Met een bijzondere concertuitvoering en een ballet van Petrella Lyon daarbij. En dat is ook grensoverschrijdend, tenminste onbegrensd. Ja, onbegrensd. Ja. Helemaal goed. Nou, proficiat, zo vast al. Zeker met de voorbereidingen die je gedaan hebt. Dank je. De mensen vorige keer in 2018 hebben verteld, die Rinus kan het heel goed vertellen in chronologische volgorde. Wanneer is je eerste voorstelling en waar? De eerste voorstelling is in de Basiliek van Hulst met Karel Kraaienhof en een kwartet. En dat heet dus Beethoven versus Piazzolla. Dat is iets bijzonders. Dat zijn zeker die entourage en de sfeervolle basiliek in Hulst, die leent zich dat toe. Dan gaan we naar 26 september en dat is een vrij unieke uitvoering door Collegium Vocale in Gent onder leiding van Philip Herrewegen. Die kans die deed zich voor omdat dat Vocale, dat is dus, was op een tournee in Japan. Dat is vanwege corona gecanceld en nu zijn ze dus beschikbaar voor het festival. Er zijn 2 ingelaste concerten in feite. Ja, en kun je ook zeggen welke dat vervallen zijn? Nee, die zijn niet vervallen. Dat is heel nee, maar die zijn ingelast. Ja, dus maar die zijn vooraf... er andere vervallen die je eerst gepland hebt? Nee, want nu is Terneuzen een gastgemeente en dat zou dan aanvangen op 2 oktober. Maar omdat zich die mogelijkheden voordeden met Karel Kraaienhof en met Collegium Vocale, heb ik die daarvoor geplaatst, nou is het helemaal duidelijk. Ja. En dat is dus die 2. En dan zou een gastgemeente, zou je normaal gesproken, die krijgt dan het openingsconcert met alle contacten naar sponsors en overheid en genodigden. En dit jaar, omdat het dan niet meer het openingsconcert te noemen is, noemen we uit erkentelijkheid voor burgemeester Jan Loning het burgemeester Jan Loning concert. Ja, dat moest ik hem echt vragen, want dat is echt het initiatief van het festival. En niet van de gemeente Terneuzen op enerzijds opgelegd. Dat is gewoon uit sympathie naar meneer Loning. Ja, want die heeft jullie natuurlijk veel steun verleend. En bovendien is het laatste jaar dat hij dus gedurende het festival van Zeeuw-Vlaanderen burgemeester van Terneuzen is. Zo is dat. Ja. Zo is dat. Ja. Oké, en de volgende? Dat is 3 oktober in het Mauritshof in IJsendijken met Iris Hond, piano. We hebben dus ook vierkante meters nodig, want we stonden eerst gepland in dat mooie Mauritskerkje in IJsendijken. Dat is heel knus, maar er zijn van die starre banken. Ja. En daar kan je dus die protocol die we hanteren, die 1,5 meter afstand om mee te beginnen. En dat schiet ook qua aantal bezoekers niet op. Nog op te merken dat dat we 2 concerten op een avond of op een middag doen om het gebrek aan stoelen, bezetting, te compenseren. En hoeveel kunnen we er dan kwijt? Ja, dat varieert. Hè. We hebben diverse concertlocaties. Maar nu met Mauritshof gaan we toch wel naar de 100, 110. Ja. Hadden we dus het kerkje in Mauritskerkje in IJsendijken genomen, dan waren misschien op 60 uitgekomen, wie weet. Ja, en wat mij zo bijzonder opgevallen is, want dat weet ik toevallig, dat jouw technici, die hebben dat allemaal wel uitgedokterd. In overleg met jou, hè? Ja, natuurlijk. Nou, geef ze eens een groot compliment, Rinus. Ja, nou ja, daar zijn we heel blij mee. Het compliment, dat geven we regelmatig, want we zijn er heel blij mee. En ook onze vrijwilligers, die informeren we op goede basis. We hebben echt wat dat betreft een heel hecht team. Een heel homogeen team. En de technische crew in Echo Audio, die dat verzorgt voor het festival al jaren.
Daar ben ik zeer tevreden over. Ja, maar die moeten nou weer door die andere... Die schakelen net zo hard mee, dat zouden wij dus doen. Want het is iedere keer toch maar, om het zo te zeggen, zeilen naar de wind zetten. Ja. Want, het is net zo sterk als de zwakste schakel. Maar dat is in goede handen bij jullie, natuurlijk. Ja. Wat is de volgende? Dan is het 4 oktober. Dan gaan we met Jan-Willem Rozenboom een concert in de Halle in Axel. En Jan-Willem Rozenboom, dat is de vaste componist en pianist van Guus Meeuwis. Oh. Dus die is klassiek geschoold. Die was recent nog bij Witteman. Met onze Zeeuwse grootheid Hannes Minnaar. Ik moest even nadenken. Ja, Hannes Minnaar. En die komt nu in het festival. Okay. En dat is totaal anders. Dus die is een multitalent. Dus wat hij dus in de pop ziet of in de muzieksfeer van Guus Meeuwis brengt, dat is nu klassiek en een Schubert-programma. Maar het is eigenlijk Festival van Zeeuws-Vlaanderen. Dat is eigenlijk voor iedereen wat wil ze. Ja, we zorgen met de programmering dat we zo divers mogelijk gaan. Hè, dat we die mogelijkheden... We gaan vanaf een lichte pop en house gaan we bijvoorbeeld naar barok. Waarom nu ik het toch noem. In het Industrieel Museum op 9 oktober doen we Ataneres Ensemble. Industrieel Museum in Zeeland, in Sasvergent. In Sasvergent, ja. En daar is het Strings in the House. Maar dan moet je house zien als house muziek. Je moet daar synthesizers voorstellen, een lichtshow. En in die hal, dus het contrast met de muziek en de house, dat proberen we de jeugd te enthousiasmeren en het festival te bezoeken. Want ook dat is, ik vind het zelf ook heel mooi. Het is heel harmonisch en het totaalbeeld en dan met die entourage, dat decor. En hoe heet dat ensemble? Ataneres Ensemble. Oh, en daar hebben we mooie beelden van, hè? Daar hebben jullie beelden van, ja. Ja, zullen we even gaan kijken? Dat is goed. Oké. Prachtig, hè? Dat wordt weer genieten, hè? Ja, dat is een mooie promo. Dit is ook het festival in Zeeuws-Vlaanderen. Dus de diversiteit die we opteren in het festival te brengen, dat is met deze Ataneres Ensemble ook weer een beetje ingevuld. Ja. Dan het programmeren, dat doe je natuurlijk niet alleen, want ik wil nog een naam horen natuurlijk. Ja, dat is onze grote vriend Konrad van Alphen. Ja. En Konrad, dat is dus een dirigent van het Symfonia Rotterdam. Ja. En ook gastdirigent in vele concerten over heel de wereld. Ja. En die is heel sympathiek in de medewerker in de artistieke deel om het festival in te vullen. Ook met name de grote orkesten. Ja. En dat doe ik samen met Konrad in goed overleg. Mooi. Het is de 32e keer nou, hè? De totale editie is de 32e editie. Ja. En hoe lang ben jij er nou bij betrokken? Dat is toch weer al 16 jaar. 16 jaar? Ja. Ik dacht, laat ik dat eens eventjes doen. Ja. Maar ik voel me dat toch als een vis in het water, omdat ik me dus op die componenten, zakelijk, artistiek en organisatorisch toch best een beetje lekker kan uitleven. Ja, jongen, ik zie je al schitteren. Geweldig. Ja. De volgende, wat is de volgende? Dat is Noordwest-Duitse Philharmonie. Dat is ook in het Industrieel Museum. Ja, waarom? Ik heb dus vierkante meters nodig om publiek te trekken. Als je kijkt naar de kosten versus publiek, dan is het allemaal verlies. Ja. Wil je dat verder toelichten? Ja, kijk, dan moet je al een ticketprijs gaan vragen die dus behoorlijk nog voorbij de Randstad prijs gaat. En dat kunnen we niet maken in deze regio. Nee.
We proberen dus gewoon het festival laagdrempelig te houden met billijke prijzen. Wat je hier ziet bijvoorbeeld, of hoort, dat is de andere dag in het Concertgebouw, maar dan gaan de prijzen omhoog. Oh ja. Je moet ook kijken dat we dus ook op de locaties een concessie moeten doen en op de regio. En we hebben natuurlijk de steun van de 3 gemeentes en van de provincie, niet te vergeten, die kosten compenseren en daarbij een vrij solide sponsorportefeuille. Oh ja. En dat is zeer interessant om te vermelden dat we dus zeer content zijn met onze sponsors. Ja. Als we die niet hadden, dan gebeurt er niks. En de vrijwilligers. En de vrijwilligers, die vrijwilligers die steunen het festival. Ja. Maar de sponsors die brengen geld in. Ja. En met dat geld en met die mogelijkheden kunnen wij zo'n festival als Zeeuws-Vlaanderen neerzetten. En dat gedurende die 32 jaar. Hè. Ja, mooi hoor. En de volgende is? Eens even kijken, dan gaan we naar... Groede, dacht ik? Dan gaan we naar Groede, ja. Naar El Gardolino, dat is barok. Ja, barok. Dat is barok, ja. Dat is ook iets bijzonders, zijn 11 of 15 muzici. En dan gaan we naar die intieme grote kerk in Groede. Ja, en hoe kunnen we daarin? Ja, dat is toch passen en meten. Dat zal ook maar 100 rond de 100 zijn, hoop ik. Zeg, en hoe doe je dat nou met de mensen die op het podium staan? Je kunt blazers en zo? Nee, geen blazers dit jaar. Okay. Dus om maar een voorbeeld te geven, het openingsconcert in het Scheldertheater, daar zijn we van 100 muzici gereduceerd naar 55. Puur omdat de blazers eruit gaan op coronamaatregelen. Zo, ja. Dat is wat met die blazers. Want die hebben natuurlijk al sinds 11 maart geen optredens meer. Ik zal je de lijsten besparen om te kijken wat de blazers moeten doen om dus coronaproof het concert deel te nemen en weer te verlaten. Ja. En dat is praktisch niet uitvoerbaar. Nee, geloof ik, ja. En je moest op 1,5 meter zetten. Ja, ook nog, ja. En dan verder? Dan hebben we dus een duobilities, dat zijn harp en zang in het Hof te Zandenkerkje in Kloosterzanden. Prachtig, hè? Ja. Mooi. Dat is heel mooi. Ja, en hoe bijzonder. En hoe kun je daar? Ja, dat zal ook zo rond de 80 tot 100 zijn. En nogmaals, gelukkig 2 keer en dan krijg je toch nog een klein beetje volume ten opzichte van het te maken kosten. Ja. Dan hebben we nog Frascati. Ja, Frascati en het ballet van Petrella Lyon. Dat is de slot. We hadden daar aanvankelijk Berliner Symphonic als slotconcert. Daar zijn we dus 4 jaar mee bezig om die naar Terneuzen te halen. Maar de corona en de quarantaine voor een groot deel van de muzici, 2 weken in quarantaine, uitvoeren in het festival, dan naar het Concertgebouw Amsterdam. En dan terug, weer 2 weken in quarantaine, dat was niet realistisch. Nee. Ook de kosten die ermee gemoeid zijn en de beperking aan het aantal bezoekers, dus entree, die speelden er ook een rol in. Dat we dus eigenlijk snel besloten om dat te cancelen. Oké. En daarvoor in de plaats hebben we dan de Frascati Symphonic en prachtig balletuitvoering van Petrella Lyon uit Axel. Ja. En ze zijn volop aan het repeteren. We willen daar ook beelden bij vertonen. Dat het mooi is. En ook een van de weinige keer, tenminste in mijn periode, dat we ballet introduceren in het festival. Maar dat zit ook al een tijdje in de to-do-list of in de pipeline, om het zo te zeggen. En dat is nu eigenlijk versneld naar voren gekomen. Ja, wellicht een overbodige vraag. Hoe kunnen ze jullie bereiken? Want waar het laatste nieuws op staat? Dat is op de website www.festival-vl.nl. We zijn op Facebook. We annonceren dus iedere week in het Zeeuws-Vlaams Advertentieblad. Ja. Nu komt er dus ook weer een volledige advertentie in de Faam. En de 20 september is er dan in samenwerking met de Grote Kerk in Veren voor de eerste keer in 32 jaar een oversteek over de Schelde van het festival naar Zeeland breed. Ja. En we hebben, wat moet ik zeggen, kwaliteit hier in Zeeuws-Vlaanderen, dat moet die dijk over. En in Vlaanderen adverteren we al, maar de uitloop in Zeeland breed, dat is ook weer in de verwachtingen, in de doelstellingen van de provincie, gedeputeerde staten, om te zeggen verbreding, samenwerken en vernieuwen. En hoe is het met de kaartverkoop? Die loopt goed. Mooi. Ja, die loopt, inderdaad. Ja. En daar hanteren we dus de COVID-maatregelen, de COVID-proof, en dan gaan we tot in de markt. Want kijk, als je een burgemeesterconcert geeft en meneer Loning is dan voorzitter van de veiligheidsregio Zeeland, dan gaan we nog met de moeder der protocollen aan de slag natuurlijk. Hè. Dat gaan we dus niet. Nee. En we hebben in het bestuur ook een veiligheidsdeskundige en een preventiedeskundige. De korte lijntjes naar de we hebben de kennis in huis en we hanteren dus gewoon strikt die maatregelen. Ja. En onze vrijwilligers die begeleiden de bezoekers vanaf binnenkomst tot uitgang.
Nou, het laatste woord is aan jou voordat ik afsluit. Nog een wens of een droom dat je zegt van... Nou, ik zou zeggen, mensen, kom ontdekken hoe modern klassiek kan zijn. Ja. Want in eigen buurt deze topkwaliteit beluisteren en ervaren in sfeerrijke en aparte locaties is er vrij uniek. Ja. En tegen billijke prijzen. Dus Ja. na een cultuurarme zomer, het Ja. Festival Zeeuws-Vlaanderen. Nou, ik wil jou ontzettend bedanken dat je hier bent. Nou, want je hebt ontzettend druk. En heel veel succes wensen met Onbegrensd Parels Klassiek. Nou, dan ga ik nu de kijkers bedanken. Ja. Nou, beste mensen, goed dat u allemaal gekeken hebt. Rinus heeft het helemaal goed toegelicht. En ja, wij nodigen jullie ook uit om natuurlijk allemaal naar de voorstelling te gaan. Geniet ervan. Nou, nogmaals, dank Rinus.